Na de eerste oerwinning, Vliende Wickets in Volendam, nam Cambuur het nou thuis op tegen Jong FC Utrecht. Het commentaar is van Roelof de Vries. Een nieuwere wedstrijd, dat Cambuur tegen Jong Utrecht. Het begint al met een jaloere letter beginnen. De Rijn zorgt ervoor dat het keusgas net bespeelbaar is. Je verwacht het net, maar er moet prikt worden om speel te kennen. Het eerste echte gevaar komt van Utrecht. Linkerkant van het veld, Steenvoren staat hier te sliepen. Hilterman is de dag van trog. Nu deze hoeken waai, maar die er zelfs nooit in, maar hij rekt wel de peel. Krijgt van rest een onval van Cambuur. Daniels zet hem op. Krijgt hem ik weer om van de spits Karim Rossi. En Daniels scoort. En uit deze hoeken waai, maar die er zelfs ik net in Ligas aan de orenkant niet krijgt. Maar met een beetje geluk komt Cambuur toch op een 1-0 vastsprong, krijgt Van Rest. De tweede helft dan. Cambuur, mooie paas van Rossi. Maar Kevin van Kippersluis mag dan scoren. Maar dit keer is Tijmen Nijhuis, de keeper van Jong Utrecht, er wel goed bij. En dan dit. De liek het brand te wezen. Het spul wordt stil aan, maar het valt mee. Het schijnt vuurwerk te zijn, dus u kunt rustig blijven zitten. Het gaat om een protestactie tegen de belofte teams in de eerste divisie. Cambuur wil die werkmaatje en speelt de tweede helft ook wel wat beter. Maar scoren wil nog net. En dan dit, 20e minuut. Uitbraak, Jong Utrecht en de oefentraining van Matthias Schils. De gele kaart en het is zijn tweede en dus reed. De oefentraining voelt wel wat mooi. Maar het is vooral het onderbreken van een veelbelovende onval. Al kiest ik daar wel twijfelen. Nog geen 4 minuten later komt Jong Utrecht dan op Liekense hichten. Nick Venema maakt het de liekmakker. Bilal Ulcik naait het publiek dan even op. Maar belangrijker is het minder verdediging met Cambuur. Het centrale duo is Venema kwijt en hij kan vrij inzitten. Ulcik krijgt dan nog de gele kaart. Weer 4 minuten later. Corner. En daar komt Steenvoren overleden. En maar een man minder komt Cambuur dus wel op een voorsprong. Knappe goal van de centrale verdediger. Zonnedekking helpt in dit geval net 2-1 van Cambuur. Dan toch de 3 punten. Dik 4 minuten later. Korte corner. En dan hing het er alweer in. Van der Meer kopt hem erin. Ongelooflijk. En Ulcik had het weer onder de stok bij de Cambuur supporters. En krijgt zijn tweede gele kaart. En dus reed. 10 dus. Maar met name het slappe optreden van in dit geval Alwin Daniels, dit zijn man Rinnelit, is pijnlijk. 2-2 is de eindstand bij Cambuur Chin. Inderdaad, Jong FC Utrecht. De laatste bal krijgt van een korte corner en volgens mij mijn man die komt net voor mij. Ja, en die kopt hem er zo in. Dus ja, dat is wel gewoon heel treurig op de manier op dat moment. Ja, moet je gewoon de wedstrijd op slot gooien. Maar goed, het is een fractie van een seconde. Dat gaat zo snel en ja, het is gewoon zonde. We worden verrast door de snelle corner. Dus het zijn dingen die betraind worden, uitgelegd, video, alles erop en aan. Dus dat is ook een stukje over mijn lijk mentaliteit op dat moment. Van ten koste van alles geen doelpunt meer tegenkrijgen. Ja, en dat hebben we te weinig, vind ik, in de groep.